Woensdag 15 oktober is er vanaf middernacht 5 dagen geen treinverkeer mogelijk tussen Leeuwarden en Buitenpost. Een dag later, op 16 oktober, wordt in slechts enkele uren de 2500 ton wegende spooronderdoorgang bij Verwoerden door aannemer Max Beugel op zijn plaats geschoven. Het project van ruim 8 miljoen euro wordt in opdracht van de provincie Friesland uitgevoerd door ProRail in samenwerking met Rijkswaterstaat. Het kunstwerk wat hierachter ligt is een betonnen kunstwerk, 2500 ton zwaar. Het wordt met behulp van vijzels opgetild en het gaat over 3 schuifbanen met een snelheid van circa 8 meter per uur wordt het op zijn plek geschoven. In de constructie zijn 300.000 kilo aan staal verwerkt. De sporen gaan eraf, ballastmateriaal gaat eraf, de dwarsliggers gaan eraf. Dan wordt het dijklichaam ontgraven tot we graven naar de inschuifdiepte voor de tunnel. Op het moment dat we op die diepte zijn aangeland, dan wordt de schuifbaan verder doorgebouwd naar de plek waar de tunnel moet komen te liggen. En dan wordt op donderdagavond, donderdagnacht, wordt de tunnel op zijn plek geschoven. De inschuifoperatie duurt een paar uur. De hele betonconstructie waar we hier staan, de wanden, de vloeren, het plafond, dat is hier ter plaatse gestort in de afgelopen maanden. En de schaaldelen die aan de buitenkant eraan zitten, die zijn prefab gemaakt. Die wegen dus, zijn allemaal elementen van 2 meter breed, 8 ton per stuk. Die zijn in Duitsland geproduceerd en die zijn dus hier per vrachtwagen naartoe gebracht. Die zijn hier gemonteerd, vastgestort en nu het aangehard is, kunnen we het geheel gaan inschuiven. ProRail houdt extra mensen en materieel achter de hand om elke vertraging uit te sluiten. Ja, absoluut. Er is ruim voldoende materiaal. De aannemer die heeft een buiteninstelling van ruim 100 uur. Hij moet in die 100 uur op een gegeven moment het kunstwerk op zijn plek schuiven. Dus het kan niet zo zijn dat door uitval van een kraan, een shovel, een dumper of wat dan ook, een trilplaatje, dat het werk niet op tijd af hebben. Dus er zijn reservemachines beschikbaar. En daarnaast zijn er ook reservemachinisten beschikbaar. Stel een machinist wordt ziek, zwak, misselijk, noem maar op. Het kan niet zo zijn dat we maandagochtend geen trein hebben rijden. Maandagochtend, de eerste trein die rijdt rond 5:30. En dan moet het spoor klaar zijn en de aannemer die hebben we de verplichting gesteld dat het werk moet in 90% van de tijd die hij beschikbaar heeft, moet het ingepland zijn en uitvoerbaar zijn. Dat het werk in de vakantie valt is niet toevallig. Dat doen we omdat dan heel veel scholieren niet naar school te hoeven, geen gebruik maken van de trein. We hebben dus minder reizigers op het spoor en op die manier proberen we zo min mogelijk overlast te veroorzaken.